Hier zien we het centrum van klassieke Athene. En Athene is tegenwoordig de hoofdstad van Griekenland, maar ook in de Griekse oudheid was Athene al een erg belangrijk centrum. En Athene is één van de plekken die vandaag centraal staat. En nu gaan we kijken naar paragraaf 2.1. En paragraaf 2.1 gaat over wetenschap en politiek in een Griekse stadstaat. Het kenmerkende aspect dat erbij past is het volgende: de ontwikkeling van het wetenschappelijk denken en het denken over burgerschap en politiek in de Griekse stadstaat. Als we dan gaan kijken naar welke van de vier aspecten dat erbij past, die we eerder hebben behandeld in hoofdstuk 1, dan zien we hier dat het vooral om een culturele en om een politieke paragraaf gaat. De ontwikkeling van het wetenschappelijk denken past bij het kopje cultuur. En als het gaat over burgerschap en politiek, nou ja, dat woord zegt het al, dan hebben we dus te maken met politiek. Sterker nog, het woord politiek zelf is een Griekse uitvinding die in deze paragraaf voorbij zal komen. Oké, we zullen eens gaan kijken. We gaan dus naar Griekenland, maar we kunnen dan nog niet spreken over het Griekenland zoals we dat tegenwoordig zien. Hier zien we Griekenland rond 450 voor Christus. En als je naar de kaart kijkt, dan vallen hier meteen een aantal dingen op. We zien de huidige vormen van het land wel kloppen, maar de grenzen lopen totaal anders. Griekenland lijkt wel een soort lappendeken te zijn van allerlei kleine gekleurde gebiedjes. En we zien ook meteen dat blijkbaar, als we weer naar diezelfde kleuren gaan kijken, dat ook in het huidige Turkije, dus de rechterkant van de kaart, dat dat blijkbaar ook bij dat oude Griekenland hoort. Het is dus misschien verkeerd om nu te spreken over Griekenland, maar we kunnen in ieder geval wel spreken over de Griekse wereld. En die Griekse wereld, die bestond uit een aantal afzonderlijke stadstaten, die wel een gezamenlijke cultuur hadden. En we gaan eens even focussen op wat zo'n stadstaat nu precies is, voordat we gaan kijken naar hoe de wetenschap en de politiek zich erin ontwikkelden. Oké, het begrip stadstaat. Stadstaat werd in het Grieks ook wel polis genoemd, het meervoud polis. Voordat we gaan kijken naar wat een stadstaat is, moet eerst dat begrip zelf nog even iets verder ontleden. Daar zit namelijk nog een heel belangrijk begrip in: het woord, het begrip staat. En een staat is een gebied met vaste grenzen en een eigen bestuur. Nederland is bijvoorbeeld ook een staat. Wij hebben vastgestelde grenzen en we hebben ons eigen bestuur. En dat bestuur is anders dan het bestuur van bijvoorbeeld de Duitse staat of de Belgische staat. Oké, en blijkbaar is een stadstaat dus ook een soort staat, alleen dan dus een bijzondere vorm van een staat. Een stadstaat is een stad met het omringend platteland. En stad staat daarbij tussen aanhalingstekens, want als je naar die Griekse oudheid gaat kijken, dan zul je zien dat wat daar met de stadstaat bedoeld wordt, dat dat vaak ook hele kleine plaatsen waren. In onze ogen misschien dorpen met een paar duizend inwoners, maar in die tijd kon dat dus ook gezien worden als een stad. Vandaar de stad tussen aanhalingstekens. Oké, we hebben een stad met omringend platteland. Die stad is dus klein in inwonersaantal vaak en vaak ook klein in oppervlakte. Dat zien we ook al links op de kaart. Dat zijn allemaal hele kleine stukjes van Griekenland. Eens wat groter dan de ander. Maar over het algemeen zijn die gebieden niet heel erg groot. Oké, zo'n stadstaat is autarkisch. Om er maar meteen weer een mooi Grieks woord in te gooien. Autarkie betekent zelfvoorziening. De stadstaten waren dus autarkisch, zelfvoorzienend. Ze voorzagen in hun eigen behoeften. Ze zorgden dat er genoeg voedsel was voor iedereen. Dat verbouwden ze zelf. De meeste producten werden gemaakt en verbouwd binnen de grenzen van de stadstaat zelf. En alles wat ze niet zelf konden maken of niet zelf konden verbouwen, dat werd door middel van handel verkregen van andere stadstaten. Maar ze waren dus grotendeels op zichzelf aangewezen. Die stadstaten waren niet alleen autarkisch, ze waren ook autonoom. Iedere stadstaat had een eigen bestuursvorm en had eigen regels en wetten. En dat is wat autonomie inhoudt. Je kunt over jezelf beslissen. En dat deden die stadstaten dus. En eigenlijk als je dan dus naar die kaart van Griekenland gaat kijken, zoals we hem hier dus zien, van die Griekse wereld, dan zie je dus dat er een heleboel verschillende stadstaten waren. Die wel veel op elkaar leken, maar die allemaal dus, om even op dat laatste punt terug te komen, allemaal autonoom waren. Een eigen bestuur en eigen regels hadden. En in die Griekse wereld stonden dan ook een heleboel verschillende bestuursvormen naast elkaar. We zetten het belangrijkste even op een rijtje.
Iedere polis had dus een eigen staatsvorm. Nou ja, en die staatsvormen die kon dus per polis verschillen. En iedere polis, iedere stadstaat kon ook van staatsvorm wisselen in de loop van de geschiedenis. Hier komen even de vijf belangrijkste. De eerste staatsvorm is de monarchie. De staatsvorm waarbij de macht legitiem bij één persoon ligt. Legitiem. Die persoon die in zijn eentje de macht heeft, die heeft dus die macht volgens de regels gekregen. Dat betekent legitiem, volgens de regels. En daarbij is dus, bij een monarchie, is dus de macht in handen van één persoon. Oké, het zou ook zo kunnen zijn dat er wel één persoon aan de macht is, maar dat hij de macht door middel van de staatsgreep door een opstand heeft gekregen. Dan heeft hij die macht dus niet legitiem verkregen. De macht ligt nog steeds in handen bij één persoon, maar hij heeft de macht niet volgens de regels, niet volgens de wet verkregen. Er zijn ook staatsvormen waarbij meerdere mensen iets te zeggen hebben. En een voorbeeld daarvan is de aristocratie. Die staatsvorm die kwam heel veel voor in die Griekse oudheid. Een regering van de adel, oftewel de aristocraten. En daarbij lag de macht dus niet in handen van één persoon, maar in de handen van een kleine groep edellieden. En zij bepaalden wat er in zo'n stadstaat gebeurde. Om in dat bestuur te komen van zo'n aristocratie, om tot die kleine groep door te dringen, moest je dus zelf ook van adel zijn. Het kon echter ook zo zijn dat er wel een kleine groep de macht had in zo'n stadstaat, maar dat die groep niet van adel was. Dat daar in principe iedereen deel van uit zou kunnen maken. En dan noemen we het geen aristocratie, maar dan noemen we het een oligarchie. Een regering van een kleine groep mensen die niet per se van adel zijn. En ook dan zie je dus, er is een kleine groep mensen die de macht heeft. Op een gegeven moment, in 507 voor Christus, komt er in Athene een heel nieuwe staatsvorm opzetten, namelijk democratie. En in de democratie zat heel simpel gezegd iedereen. Dat is wat men tegenwoordig denkt bij een democratie. Daar heeft iedereen invloed op het bestuur. Maar dat is niet helemaal waar. Kijk even goed naar de definitie zoals die er nu staat. Een democratie is een regering door de bevolking met burgerrecht. En dan zie je ze dus al meteen aan de poppetjes erbij. Blijkbaar is dan de groep die invloed heeft op het bestuur veel groter. Maar is een democratie, wil dat zeggen dat iedereen invloed op het bestuur heeft? Iedereen die in die tijd in Athene woonde? Nee, dat is niet zo. Je moest wel een Atheens burger zijn. Je moest burgerrecht hebben. En lang niet iedereen was een Atheens burger. Heel simpel, alle vrouwen hadden geen burgerrecht in Athene. Dus die hadden ook geen invloed op het bestuur. Was jij vanuit een andere stadstaat naar Athene verhuisd, bijvoorbeeld vanwege je werk, dan was jij geen Atheens burger en had je dus ook geen invloed op het bestuur. Was jij een slaaf die in Athene werkte, had jij geen burgerrecht. Dus een democratie wil tegenwoordig zeggen dat het een staatsvorm is waarbij het volk de macht heeft. Maar dan moeten we dus even nuanceren. In principe is dat dus een staatsvorm waarbij iedereen met burgerrecht de macht heeft. Oké, hier hebben we de belangrijkste staatsvormen op een rijtje staan. Ze worden ook in de begrippenlijst van het boek verder uitgelegd. En je ziet dus dat er een heleboel verschillen zijn. Al die stadstaten hadden allemaal zo hun eigen idee over wat de beste inrichting was van hun bestuur. En daar werd door de Grieken een heleboel over gediscussieerd. De Grieken hielden sowieso wel van een goede discussie. En er was één groep in het bijzonder die maar wat graag discussieerde. En die groep, dat waren de filosofen. En hier zie je de drie belangrijkste, of in ieder geval drie van de meest vooraanstaande filosofen: Plato, Socrates en Aristoteles. Dit waren geleerde mannen die over van alles en nog wat discussieerden. Bijvoorbeeld dus over wat de beste staatsvorm was. Ze discussieerden dus over politiek. Maar politiek was lang niet het enige waar ze over discussieerden. Ze discussieerden over de filosofie, over de wiskunde, over de astronomie, over de biologie, over de natuurkunde. En zo waren er nog veel meer onderwerpen waarover zij nadachten. Waar zij vaak ook onderzoek naar deden. Waar zij elkaar op aanvielen. Met woorden dan uiteraard. En door al die discussie, door al dat nadenken over deze onderwerpen, door er op een bepaalde manier naar te kijken, ontstond er in die Griekse stadstaten voor het eerst een echte vorm van wetenschap. En in die Griekse stadstaten
wordt dus de basis gelegd voor twee belangrijke dingen van onze huidige westerse samenleving. Aan de ene kant wordt er de basis gelegd voor de moderne politiek. Aan de andere kant wordt er de basis gelegd voor de wetenschap. En we hebben dus nogal wat te danken aan die oude Grieken.